Nou, we zijn hier op de Vlios. De Vlios, dat is de grootste open zandvlakte van Noord-Europa. Deze plaat is ongeveer 28 vierkante kilometer groot en beslaat daarmee ongeveer 2/3 van het eiland. En daar zijn we. We gaan straks even een stukje verder rijden, een klein huisje daar op de achtergrond staan en daar een museum in, dus daar gaan we heen. Okay. En dit is die baan? Ja, mijn baan is zo met de Express met mensen op pad en mensen het mooie Vlieland laten zien. Kom minder. Ja, ik denk dat het heel erg minder kan. Ik heb volgens mij echt het mooiste kantoor van iedereen. En allemaal even, hè? Daar in dat kleine café aan de haven. En daar zijn de mensen blij en tevreden. Heel tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven. Wij hoorden 's avonds dat er wat gebeurd was op de radio en 's ochtends gingen we in alle vroegte kijken wat er op het strand lag. En we kwamen het duin over en we keken het strand op en het hele strand was rood geworden. En dat was leuk, want het was rood geworden van de sigaretten. Hollywood en Pall Mall sigaretten. Nou, je kan het je niet voorstellen, er lagen duizenden sloffen sigaretten op het strand. Nou, we hadden eerst bedacht, nou die sigaretten die hebben in het water gelegen, die zijn waardeloos geworden. Hè? Maar ze waren dik in het plastic verpakt en nou, ze zijn nog steeds goed. Kijk maar. Nou, dan werd het nog leuker, dus we hadden allemaal goede sigaretten op het strand. Nou, dat was feest. Nou, voor mij kwam toen de moeilijkheid. Ik was 12 jaar oud en ik moest eigenlijk naar school toe, maar er lagen al die sigaretten, dus wat doe je dan, hè? Nou, ik had bedacht, ik ga een dag ga ik niet naar school, ik ga te spijbelen en ik ga te jutten. Nou, achteraf was dat gewoon de goede beslissing, want ik kwam even later ook mijn leraar op het strand tegen. Die hadden bedacht, ja, er komt toch niemand meer op school, wij gaan ook te jutten. Nou, deze jutkoorts, om het zo maar te noemen, dat sloeg eigenlijk over op het hele eiland. En ja, eigenlijk het hele eiland was op het strand aan het jutten. De supermarkt was een uurtje per dag open, maar ja, daar hield het dan ook wel mee op. Dus nou, dat zijn leuke dingen. Een dag of 4 later, toen waren de meeste sigaretten van het strand af. En ja, toen kwam het normale leven weer een beetje op gang. Hè. Ja, mensen die nooit rookten, begonnen in één keer te roken. De sigarettenboer die was zomaar failliet. Maar nou ja, achteraf gezien waren dit allemaal leuke dingen. Ja, ik ben echt Vlielander. Geboren getogen hier op het eiland. Nou, ik ben voor mijn studies ben ik naar de Wal geweest. En dat is erg leuk, veel van geleerd zeg maar. Maar ik heb vooral geleerd dat ik eigenlijk niet zonder Vlieland kan. Dus ik ben denk ik wel echt een verstokte eilandwoner. Ik ga ook niet meer weg. Je hebt natuurlijk een klein eiland waar eigenlijk maar 1 dorp is. Op eigenlijk alle andere eilanden zitten meer dorpen in. Dus dan is dat wat meer verdeeld. Hier ben je echt gewoon met 1 dorp, dus 1 gemeenschap. En als de laatste boot weg is, ja, dan moet je het hier toch met z'n allen doen. En die hechtschap, die hechte club zeg maar, die gemeenschap is zo fijn, die zorgt ook voor elkaar. Nou, dat is zo'n veilig gevoel, daarom wil ik niet van het eiland weg. Nou, daar heb ik net vol aan de. Nou, ik ben Joet Verkleest. Ik ben 40 jaar lid geweest
Maar ik vind nu dat ik de leeftijd bereikt heb dat ik me ophouden moet. Ik ben 83. Doe maar. Ja. En ik ga het heel leuk spelen. Heel fijn. En waarom dacht je, ik moet er maar eens mee ophouden? Nou, je moet net ophouden dat je heel min bent. Dat je zo oud gaan. Dat moet net. Je moet op het hoogtepunt stappen. Juist. Oh, wat weer dit mooi. Hey, je bent wel een beetje de gangmaker hier, hè? Nou, Ja, nou, beetje het hoogste woord. nou, dat zou wel eens een bier wezen, het Ja, hè? eerste woord, ja. Gezellig. Maar vooral je. Nou is jouw toven en dan zit hij helemaal onder wien. Ja, Rivella, hè? Maar we proosten nog echt op Ali en we zeiden gezondheid vinden ze. Gezondheid. Net achter de grens. Precies.